Imago, het is een beetje een anarchistisch imago. Ze hebben veel met Walter Nita te maken gehad in het verleden. Sterker nog, ik weet niet zeker of het ook oud-winnaars zijn van het alternatief LVK. Dat weet ik niet eens zo goed. Maar ze hebben in elk geval wel metgedaan aan het alternatief LVK. Maar dat is alweer een hele tijd geleden. We komen steeds dichterbij. Twee mensen die komen op mij afgerend. Ja, we komen eraan. We mogen wel sneller komen. Och, die zijn blij. Ja! Dames en heren, mogen alsjeblieft aankondigen. Deze figuur is de klomp! De klomp! De klomp! Yeah!